De motorrijder houdt de nek van de gewonde man stabiel. Brandweerman Jack heeft als taak om voor het slachtoffer te zorgen. 10431 ongeval wegvervoer beknelling. Betreft een aanrijding, vrachtwagen, auto. Dus een auto tussen twee vrachtauto's in. Eén persoon zou bekneld zitten in dat voertuig. Dan ga je eigenlijk al een beetje uit van een erg scenario. Dat een echt zwaar gewond persoon die behoorlijk bekneld zit in zijn voertuig. Dat zijn wel de beelden die we al eerder hebben gezien. Dus ja, in deze haal je die ook weer naar boven, zeg maar. Dat is ook een beetje de rugzak die je hebt. Als iemand bekneld zit in zijn auto, rukt de brandweer uit. Vanwege hun snelle aanrijdtijd en om indien nodig het slachtoffer zo snel mogelijk te kunnen bevrijden. Krijgt juist doordat zo'n uit het voertuig gehaald zou zijn. We wachten even tot het eerste eenheid ter plaatse is om te kijken of er nog meer gewonden zijn. Het slachtoffer is dus al uit het wrak, maar verdere informatie ontbreekt nog. Stukje vruchtstuk pakken. Ja, kom maar. Ja, kom maar. Ja, kom maar. Vrijwel direct dat wij de rechtsweg op gingen, was het eigenlijk al druk. Dit is voorbij Kleinpolderplein. Door het ongeluk is er al een flinke file ontstaan. Vandaar dat onze aanrijroute ook vanaf twee kanten is. Zo kan er altijd een brandweerwagen zeer snel bij het ongeval zijn. Daarnaast heeft die tweede wagen ander en groter materieel wat ze kunnen inzetten als iemand uit het wrak bevrijd moet worden. Het vergt nogal wat stuurmanskunst van de chauffeur om langs de file te komen. Ja, ik zie daar die motorrijder staan. Een motorrijder zag het ongeluk gebeuren en heeft zich direct over het slachtoffer ontfermd. Ja, rijd er maar even voorbij, hè? Bij aankomst blijkt de schade enorm. Een vrachtwagen heeft de kleine bestelbus volledig in elkaar geperst. We reden voorbij het ongeval en dan zie je die vrachtwagen staan, die wagens hier liggen. Ja, zet maar helemaal dicht. Ja? Toen zag ik een patiënt op de grond liggen, een slachtoffer, met iemand aan het hoofdeind. De motorrijder houdt de nek van de gewonde man stabiel. Brandweerman Jack heeft als taak om voor het slachtoffer te zorgen. Goed onspreekbaar? Ja. Hoi. Wat zeg je? Waar is je? Waar is je? Oké, top. Uit volle moet ik het van je overnemen. Honden zijn de wereld nog niet uit, dat moet je maar net treffen. Als je zo'n ongeluk hebt en je krijgt gelijk hulp van iemand die te zakenkundig is. Ondertussen begint bevelvoerder Menno met het coördineren van een veilige aankomst van de ambulance en de opgeroepen traumahelikopter. Ik wil vragen. Alleen met de hulpdiensten, die komen natuurlijk ook vanaf die kant. Ja, maar goed, we moeten het even stilzetten, want die vent ligt hier te dicht op die zijkant. Terwijl de ambu er is. En als het niet ergste geval zou de ambu tegengesteld moeten rijden. Waar die zit. Ja. Je had je gordel om, meneer. Je had je gordel om. Ja. Ja, dan gaat hij maar dat bepaalde gevoel. Oké. Een deel van de ploeg houdt zich met het autowrak bezig om een veilige situatie te creëren. Anderen verlenen eerste hulp aan het slachtoffer. Knip maar alvast de mouw open. En eventjes alvast dit een klein beetje, in ieder geval mouw open knippen dat ze het lijntje kunnen prikken. Twee kanten. De ambulance is er ook nu. De chauffeur van de achterop gebotste vrachtwagen heeft zijn voertuig veilig kunnen verlaten. Brandweerman Mark informeert hoe het met hem gaat. U zat in de vrachtauto? You the driver of the truck? Driver steer. Yes, okay. You okay? No. Yes, oké. Ja? Yes, oké. Slachtoffer is uit het voertuig, jullie zijn in ieder geval daar niet nodig. Dan twee passen. Don, brandweerman nummer 3, is verantwoordelijk voor de veiligheid. Hij zorgt ervoor dat de auto niet in brand kan vliegen. Dat doet hij door de stroom van de accu af te halen. Ongeval, twee vrachtwagens, één personenwagen. Het 55-jarige slachtoffer krijgt inmiddels hulp van het verplegend personeel. Er heerst verwarring bij de hulpverleners wat hier nou precies is gebeurd. De voorkant van de auto is zwaar beschadigd. Maar de voorste vrachtwagen staat zonder zichtbare schade op een vreemde plek om die schade te verklaren. Ja. Auto frontaal achterop erin gereden. En waar is hij toen tegenaan gekomen? Ik denk tegen de vrachtwagen. Deze auto die hoort er niet bij. Ik weet het niet zeker. Maar... Terwijl de brandbare vloeistof wordt afgedekt, arriveert ook de traumahelikopter. Het slachtoffer is gelukkig aanspreekbaar. Als u zo ligt, heeft u eigenlijk alleen van het borstbeen last. Van het borst? Heel deze kant. Deze hele kant? Heel die ribbenkast en dan tot achter. Wat moet je hebben? Nou, Heb ik al. Bij ongelukken heeft de brandweer ook als taak het verplegend personeel te assisteren. Het lijkt een wonder dat het slachtoffer er zo vanaf is gekomen. Nou, ik denk dat u wel geluk heeft gehad. Dat weet ik wel zeker.
Wat een klein autootje was het. Ja, het is een minietje gebleven, maar een heel klein minietje. En een behoorlijke klap gemaakt, hè? Zat je tussen die twee wagens in? Het stond al stil. De achteropkomende vrachtwagen heeft niet op tijd kunnen remmen, waardoor het slachtoffer met zijn auto tegen de andere vrachtwagen is gedrukt en daardoor min of meer werd geplet. Zag je hem aankomen in je spiegels of niet? Nee, ik had geen tijd om in de spiegel te kijken. Schrik je echt helemaal de tandjes natuurlijk. Ik heb nog nooit meegemaakt. Nee, nou wees blij. Ja, precies. Ik wou dat niet nog meemaken. Nee. Ik zat klem met mijn been, want ik kreeg niet weg en die gordel zat zo strak. Hij heeft zo'n klap gemaakt dat die gordel die over je borst gaat, die spant dan. Er zit ook een gordelspan erin. En dat redt je leven wel, maar dat wil niet zeggen dat je dan geen last hebt van die gordel. Je kan beter daar last van hebben als dat je door de voorruit heen vliegt natuurlijk. Ik zeg eruit, ik moet eruit, want ik kreeg geen lucht op. Was hij met z'n tweeën dan? Nee, degene die aangelopen. Oké, ja. Dat was de motorrijder die hem uit het autowrak heeft gesleept en het slachtoffer nog steeds stabiel houdt. Brandweerman Jack neemt het van hem over. Thanks man. Hey, bedankt hè. Die man die was gewoon godsblij dat hij het goed overleefd had. En misschien door de adrenaline en door het besef hoeveel mazzel hij heeft gehad, dat hij wat grapjes kon maken. Mijn rug jongens. Ja. De motorrijder heeft voor het slachtoffer een belangrijke rol gespeeld, direct na het ongeluk, toen de hulpdiensten er nog niet waren. Even voelen. Is dit pijnlijk? Deze kant? Nee, deze. Alleen deze kant. Ja, deze dus. Ja. Hier ook? Ja. Allemaal? Ja, een beetje heel dat. Het slachtoffer was duidelijk niet in staat om op eigen kracht zijn geplette auto te verlaten. Heb jij hem eruit gehaald of niet? Ik heb hem eruit gehaald. Hij zat echt in de positie. Ik denk, nou weet je, ik wil in eerste instantie rechtop gaan stabiliseren. Ja. Lag je een beetje voorover? Hij lag voorover, zijwaarts. Hing die eruit, hing die op me. Ja, dus zo kan ik het ook niet volhouden. Dus ik moet eruit en dan leg ik gewoon hier. Ja, oké. Ja, dan heb je wel zoiets van ja, het had ook heel anders af kunnen lopen in dit geval. Iedereen klaar? Ja. 1, 2, 3. De hulpverleners zijn met man en macht bezig om het slachtoffer hulp te verlenen en om de weg zo snel mogelijk weer vrij te kunnen geven. Maak iets los. Doe hem iets los. Een van de getuigen werkt bij een postbezorgingsbedrijf. Zij is van mening dat dit ongeluk veroorzaakt is door een gevaarlijke manoeuvre van een doorgereden bestuurder, waardoor meerdere voertuigen een noodstop moesten maken. Maar die auto die voor die andere auto is geschoten, die is weg. Die is gewoon weggereden. Het slachtoffer kan worden afgevoerd naar het ziekenhuis. De brandweer maakt nog enkele foto's voor het dossier. Daarna kunnen de sleepwagens de voertuigen wegslepen, zodat de weg weer vrij is voor het overige verkeer. Zit de mazzel gehad, hè? Ja. Zoals je ziet hoe dat er binnenuit ziet. Dat schrik je toch wel van een ravage dat is in zo'n wagen. Het is toch een wonder hoe die man er nog netjes uitgekomen is. Succes. Inmiddels is gebleken dat het slachtoffer 10 ribben heeft gebroken en meer dan een half jaar moest revalideren.